Mooie doorgaan, rondje maken, dan kom ik ervan. Eerst de handen weg, dus je rug laten staan. Ja, oké. Los, rechts toe buigen. Je zou dus weer voorin gaan zitten en dan tussen je benen en je armen, of tussen je benen en je lichaam, hè? Ja. Dan precies nog.